blijven zitten met uw stoelriem gesloten totdat het teken riemen vast is uitgedaan. Echter adviseren wij u om gedurende de gehele vlucht uw stoelriem losjes gesloten te laten, dit in verband met onverwachte turbulentie. Pas zo dadelijk op bij het openen van de bagagebakken. Handbagage kan verschoven zijn en hier uitvallen. Roken aan boord is verboden en dit geldt ook voor het gebruik van elektronische sigaretten. Aan boord van dit toestel bevinden zich 3 toiletten, 1 geheel voor in de cabine en 2 geheel achter in de cabine. Vanwege veiligheidsredenen is het niet toegestaan om in een van de boordkeukens op het toilet te wachten. Dus mocht het toilet bezet zijn, dan wil ik u vriendelijk verzoeken om in het gangpad voor het gordijntje te wachten. En wanneer tekenriemen vast niet meer is verlicht, mag u ook weer gebruik maken van de USB-oplaadpunten. Wel wil ik u vragen om ten alle tijde bij uw elektronische apparatuur te blijven wanneer u deze oplaadt. Nogmaals van harte welkom aan boord en we wensen u een prettige vlucht.